Jongens, het is hartstikke de 400ste vlog. We gaan een meet and greet, want ik vertel je hem zo even hoe en wat. Zeggen we hem dan zeggen we Jim en Jim huis. En ik zou zeggen, kom maar die heid en mem, maar die paak en beppen, vriendjes en vriendinnetjes. Er is tijd om even een foto te maken, om even te kletsen. Goeiemorgen en naar je? Vlog! Vlog. Jongens, het is hartstikke de 400ste vlog. Ja! Net Leon, wat wordt dat snel gaan, hè? Wat hebben we al heel op mij maken? Heel zo. Hilde weer zo'n weekjes toen we begonnen. Zo'n weekjes en mama nou is Hilde al? Rutte. Zwaar. Rutte. Waar. Ja, ze kunnen net over 12 stekken dat op die. En zaken weer 5 te worden, hoe oud is het nou? Zongen. Ik ben al 2 hier. Nou jongens, en we zijn er maar weer even iets leuks doen. Nou, wat hebben we bedacht? We gaan een meet and greet van. Dus lijkt het je leuk om een meet and greet met us te doen, dan ken dit. Ik vertel je hem zo even hoe en wat. En dit is het dan echt. Stickers en tattoos. En ik lees even uit hoe dit erop. Oh ja, zaken laten we nu goed erop maken. Dan haast is. Zullen we hem niet inpakken? Ja, Ja. dat is wel handig. Dan weten we dat alvast. Dan haast is een tattoo. Ja? En dan hier achterop zit een veldje en die moet er helje. Ja? En dan plakst hem, nee, ik bedoel je gewoon, zit het je. Ja. En dan die moet er helje. En dan doe je hem zo. Ja? Zo. En dan moet je even ongeveer een minuutje, maar even 10 seconden, maar wie het doek zo erop. Ja, goed drukken, goed wie het meidje. Oh, Hilde, die dat ook even En mij. zo. Ja? Dan moet dit even die doek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan zit het hier zo. En dan haal je erop en dan zet het erop. Dan zit het erop. En wat zit erop? Vertel eens, wat is dit? Nou, dat is een QR-code. Ja? En sowieso, dat moest me net zeggen, want dan gaan ze een blauw. Toen kom heeg. Ja, dat maar toen kom heeg, hè? En als die QR-code, wat kist er mij? Ja, dan als die scant, dan komt het die op het kanaal van huis en dan, ja, dan kist scrollen en nou, wel voor de zekerheid, het zit alles zit erop, want het zit wel wat erop heen. Ja, maar du kist echt bij playlists zien. Kist bijvoorbeeld versjes uit ziekje of boekjes, dat kist al je ziekje. Dus du kist vlogs vinden, kist verhaaltjes vinden, versjes, videoclips die we maken haar. Dus als ik gewoon naar het kanaal ga, dan zit het wat erop heen. Ja, dat dus is wel leuk. Bijvoorbeeld, dan zit er. Oh nee, dat gaat er al. Oh, maar dan wordt het erop. Dus kist gewoon die QR-code scannen. Nou ja, die lezen daar dan echt. Wie had het fruit? Wie klaar het mooi jongen? We houden het dus in het theatertuin. Ik vertel je hem aan, even de precieze datum, de tijd en de locatie. En nou, we hopen dat je wel hier komt, hè? Zeg je hem? Sjuggen we hem dan? Zeggen we hem dan zeggen we Jim en Jim huis. Doei! Doei! En ja jongens, nou alle info die je nodig hebt van de meet and greet. De meet and greet is op sneun 11 februari in de theatertuin te Broeksterwaard. De theatertuin daar voor bij het theatergebouw. Dus sneun 11 februari tussen 11, 4 en 5. Het adres is Patrimoniumweg 12A in Broeksterwaard. Dus Patrimoniumweg 12A in Broeksterwaard. Dan mag het altijd vinden kennen. En ik zou zeggen, kom maar die heid en mem, maar die paak en beppen, vriendjes en vriendinnetjes. Er is tijd om even een foto te maken, om even te kletsen. De vlagkamer mij me even bezien hoe het werkt al jaar. Je kan al je vragen stellen. En nou ja, er is echt nog wel even tijd om even een leuk blokje hier door de theatertuin te gaan. Even bij de guidjes, knietjes en hintjes te zien. En ja, ik zou zeggen, ik ga er echt heel veel zin in. En ik hoop je hem alle jaar te zien op sneun 11 februari hier in de theatertuin. Hey, on naar je chitvlog. Hey hoi!